Leuk dat je hem sjoggen naar een video van de Frieske vlogger. Zat je hem al bij deze titel sjoggen. Je hoort geen straatpraat. Dat had te krijgen met het minderwaar. Stwarm Benjamin raast op dit moment oeris heen. Ik lees niet correct al op woord net dat er zelfs een fietser is grepen door de storm. Dus hey, waarom zo'n wie dan zulke idioten wezen dan om bijvoorbeeld de markt op te gaan om straatpraat op te nemen. Daarbij denk ik net dat de mensen heel veel zin hebben om te praten. Ze moeten zo snel mogelijk een boodschap doen en we een hoesta. Dus nogmaals, je hoort geen straatpraat. Kunnen ons lastig worden, want ik ga wel de neiging om een beetje te praten. Maar ik probeer het te negeren ook. Ik wil het voor net niet moeilijk maken, Joet. Wat zei het? Is het voor mij iets, ja? Jawel. Gaat hartstikke goed. Er is dan nergens in doen. Ik praat je maar het niet opstritten, tenzij je het in mezelf begint te praten. Dat kent nog wel. Maar oors, hoor ik hem, doe ik niks. Ik kom me in. Ja, dat ik zo naar omdraaien. Ik stel gewoon geen vragen, joh, dat is meer. Alhoewel, soms krijg je wel het idee dat ik moet vragen stellen, want het is een vraag om kwade broek, joh. Ik constateer alleen maar dingen. Zien we een dief? Ik reageer gewoon niet op. Maar kwade broek, ik vind het wel fanatiek, vind je niet? Net bang. Dus mijn vrouw is net bang. Want ik me nog heel dit film dan. Oh ja, meestal moet je om de hinderen. Of ze niks vregen, ja dan. Ik heb dus die mensen nog een shot van zijn maatje. Tringelingeling, treeën kibbeling. Eel, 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 een rikke makreel. Hek, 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 wel lekker bek. Hing, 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 een zoute jering. Ik wil zo graag een visje ha. Schoonmaken? Als je vraagt, dat ik het Frans wil, joh. Ik het Frans wel. Die man op Ros. Is het Frans net? Ik weet het niet, ik kan met mij praten, hoor. Ja, nou wil ik toch... Ja, ik ken eigenlijk net litten. Hey. Nou, goeiedag, meneer. Wat ben je aan het eten? Dat is hom, geen kuit. Dus moet je vergissen, het is hom. Dat bent toch... Is het nog hom of kuit? Hom. Hom. Ja, dat is toch met de eikens van de vis? Zeg, ik ben Nederlander. Oh, er zijn nog eitjes van de vis? Ja, precies. Het smaakt voortreffelijk. Het is alleen jammer dat het koud is. U houdt liever van warme hom? Ja, kibbeling bijvoorbeeld. Wordt het gefilmd? Ja, ik heb een YouTube-kanaal. Komt het voor Omroep Friesland? Nee, ik heb een YouTube-kanaal, de Frieske vlogger. Oh, interessant. Binnenkort word ik ook gefilmd. En dan als kunstenaar. En ik schilder en beeldhouw. Maak snaarinstrumenten. Zo ben ik bezig. Ik heb laatst een ongeluk gehad. Mijn schedel opengevallen. Veel bloed verloren. En dan kijk ik scheel. Dus ik schilder nou heel anders. Ik schilder zo met mijn hoofd scheef. En de schilderijen worden ook scheef.
Dus je krijgt nou schilderijen te zien waar de hele boel scheef is. Ha, dat is een kromme boel, hè. Nou ja, ik moet ermee leven. Dus mensen betalen nou veel meer dan normaal. Omdat het heel andere schilderijen zijn. Immers. Tja. Hoe kun je het verzinnen, hè? Ja, je verzint zoiets niet. Zoiets gebeurt gewoon. Je valt zo te prettig. Je wordt voor de rand van de dood word je opgevist. 14 seconden dood. Je vaart er niks van. En dan sta je op. Komt het ziekenhuis wakker. En dan denk je, wat is er gebeurd eigenlijk? De hele tijd in verdoving geweest. Waar ben ik geweest? Waar ben ik gebleven? Waar ben ik onderuit gegaan? Wat is er met mijn hand? En dan kom je erachter dat je dus helemaal voor Pampers gelegen hebt. Helemaal voor Pampers. Helemaal weg van de wereld. Ik denk van nou, dank God dat ik nog overeind kan staan. En dan kijk ik wel eens wel scheel. Maar ik ben blij. Ja, nou niet. Zo wel. Zie je? Dan staat dat één oog een beetje Nou, een beetje. behoorlijk, hè? Ja. En zo, net of ik hem recht gooi. Hop. Zie je dat? Mag, hè? Lijkt wel een act. Ja, nou ja. En zo moet ik dan door het leven. Maar als ik je nou een titel op zou moeten plakken, hè, voor mijn video. Ik maak een video en dan moet ik hem vaak een titel geven. Hè. Ja. Hometende man kijkt scheel naar ongeluk. Ja, de bonte hond van Leeuwarden, bijvoorbeeld. Toen werd ik in Franeker een keer genoemd. En dat kwam op de voorzijde van een pagina voor de cliënten. Die daar dus gehuisvest waren. Cliënten, patiënten. Hè? Wat is het onderscheid, hè? Geen idee, ja. De GGZ weten ze dat misschien. Groot vraagteken, dubbele punt, uitroepingsteken. Nou prima, we gaan weer even verder. Ik geniet van uw hom. Ja, dat zal En ik straks van het broodje haring ook nog, doen. zie Dat ik. gaat zeker gebeuren. Veel succes met het filmen. Ja, dank u wel. Mocht er nog een vervolg komen en voor de Nederlandse televisie uitgezonden worden of zo, ben ik graag bereid nog een keer op te treden. Dus dan kan ik ook wel een lied zingen nog een keer. Idee? Natuurlijk, leuk. Oké. Ja, nou, prima. Veel succes. Ja, goede bekomst. Ja. Ja, lekker eten, goede bekomst. Hoi. Ja, ik zoek net iemand vrije, hè. Ik ken het net. Hoi. Ja, het lukt net gewoon. Het slaagt me gewoon net. Hoi. Ja, daar gaat de hom-etende, scheelkijkende, hom-etende man met ongeluk. Ja, zo is het maar. Ja, ik weet het. Ik ken er gewoon net omheen. Ik ken gewoon net meestal vrije. Wat zei het? Het is een verslaving misschien wel, ja. Het is misschien wel een verslaving om meestal lastig te vallen met vragen. Ik zeg het lastig vallen natuurlijk, maar dat is natuurlijk net voor iedereen staat natuurlijk. Maar het is echt ik ken me haast niet inhouden gewoon. Ik zie meestal erin, ik maak erop aan. Het is ook een soort van gewoonte op een gegeven moment natuurlijk. Dat je het gewoon ook altijd door. Het is een beetje hetzelfde met roken. Van, nou, dan mijn sigaret opsteken. Dat is op een tinkje erin met binnen en dan doe je dat maar gewoon. Dus dan ren je op straat en dan ben je meest tevreden. Ja, dat is eigenlijk wat er gebeurt de hele tijd. Ja. Zo is het maar. Maar ik zou dus geen straatpraat van joh, hè? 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 Mission failed. Mission failed. Ja, dit is gewoon zo'n ding in van GTA. Mission failed. Dat is wel, ja, toch wel straat. Goh, wat zei je daar? Toch wel. Ja, maar dan maar telkens de titel maar telkens verhoord. Ik ken dat bij YouTube, telkens de titel verhoord van die video. Ja, hoe langer dat de video just? Ja, dan verhoort telkens de titel. Hey, nou is niet toch wel straatpraat. Misschien kan ik wel een hoofdstuk een maatje. Toch wel. Toch niet. Toch wel. Nu weer even niet. Ja, maar nu weer wel. Oh, maar mensen contra, die ben je net vermakken voor deze stin. Sterker nog, ze ben makken voor gravel, voor tennissen. Dus ja, dan ben je net makken voor deze stin natuurlijk. Ze ben makken voor gemalen bakstenen. Hoe dat leven want ik schrijf van met een jelle ober, hè? Nou, dan gaan we nog een kwartier. Ik heb nog een kwartier om sjouwen. Ik ben je net in je wijs op markt, maar ik vind het toch wel redelijk nog druk. Benjamin had de meestal net ja, bang maken. Meestal ben net bang. Meestal ben net benauwd. Maar we vregen het niet, hè?
Behalve als er echt een vrede. Met zichzelf een vrede. Dan was dit wel heel breed. Eerlijk vlees. Als hij een vraag stelt, het vlees, dat een eerlijk antwoordje. Eerlijk vlees. Eerlijk. Die mag ik vorige keer ook al vrije. Ik ging nog net weer vrije. Ik zoek naar die in vrije. Dat is belangrijk. Klopt het ook wel. Maar mijn missie van Joert. Niet alweer rijkelijk gefaald is inderdaad. Ja. Gefaald. Faal. Veel faal. Ja, nou, wel minder kraampjes hier. De jasteman er wel, maar ik wil net bij de jasteman daarin. Want de jouw ik daar eens wat. Ik vind het begin weer bezwaar te film. Voor al die gratis jassen. Dan denk ik van, hier verwacht aan wat van mij waarom. Ik wil er net zo goed bord. Vind ik wel spannend. Niks te bieden. Ik had hem misschien gewoon helemaal niks te bieden, die man. Nee. Ik had alleen maar een camera en een microfoon. Nou ja, misschien wel een eindnoemaatje dan. Toch of net? In gesprek. Eén gesprek nog? Nee. Oh, één gesprek. Zo, oh ja. Eén gesprek. Nou, zo kennen, ja. Mini-straatpraat, ja. Nou ja. Einde. Geweldig. Ja, ik zou je het dus net opnemen. Oh, en maar waarom dacht het dan? Het dat iets met de storm te doen? Of, Nou, ik ken gewoon het letterbank achter elkaar. Ik ben verslaafd door het interview van Oh. mensen. Nou, dat snap ik wel een beetje. Ja. Ik heb al zo vaak filmpjes van deze. Ja, ik kom er gewoon van, oh, ik kan wel zeggen van ik wil net in een interview, maar ik reed mijn microfoon hier ja, Oh. en je begint gewoon. Oké, maar heeft dan ook extra goede vragen in de holle? Nou, ik zoek dus net in een interview, dus ik ga hier nog geen vragen naar. Oh. Ik heb niks voorbereid. Oh, nou ja, als er geen vragen is, dan is het een beetje moeilijk om daar een antwoord op te bedenken. Ja? Maar misschien hast je een antwoord op een vraag die is nog net van mijn jet hast. Ja, maar dan moet ik wel een idee houden van de vraag. En dat krijg ik net. Dus, Want ik wil eigenlijk al eindigen met mijn video. Oh. Maar toen kwam ik dit zien en toen vrees me nog van, goh ja, toen dacht ik van ja, misschien moet ik toch maar even maar praten. Oké, nou dat vind ik wel leuk. Ja. Nou ja, oké, maar op merken, er binnen net zo volle kraampjes vandaag. Hè? Is dat toch de stormtingst? Of is dat een idee, de roer? Nou, ik denk wel dat het er met de kraaien had inderdaad. Ja, dat kan ik mij wel indenken, ja. Dat de mensen misschien denken van, hé, Ja. het waait wat hut, ik ben maar thuis met de kraam, want anders waait de hele kraam aan nog hoe de markt heen. Ja, maar ja, het plein is wel omringd met gebouwen, dus dat... Ben je ook bang voor de wind? ik net, ik ben een sealer. Oh ja? Ja. Ja, ik heb een sealboordje, dus... Ben je dan gelijk een sealer? Nou, nee, dat is net weer... Want ik kan nou ook een sealboard geven, denk ik wel. Maar kan ik sealen? Nee. Oh, nou ja, maar ja, als het geen plezier jouwt, dan zoek ik het net dan. Maar als het plezier jouwt, dan gaat het om. Maar de vraag is dan meestal van, stel je voor, ik keep bijvoorbeeld een fiets, maar ik ken net fietsen. Ben ik dan een fietser? Nou, als die fiets een tandem is en daar heeft nog een oer die heel goed, heel hard kan trappen, dan kan het daar wel schelen, ja. Ja. Dat is wel een soort van fietser. Ja, Stel je voor, ik zo'n boordkeepje, een sealboard. ja. Ik sealde net mij, want dat ken ik net. Maar ben ik dan een sealer, ja of nee? Nou, dan kun je zelfs geen zielen noemen. Maar dan kun je wel mee varen, met een motortje. En van zelfs ik op een Friese markt kun je op mooie plakken lezen. En nou, een beetje barbecue, een beetje genieten van het leven. Vooral in de zomerdags is dat heel tof. Maar dat net een beetje vals speel je dan? Nou, nee, als het dan maar genietjes, dan speelt het net vals, toch? Het gaat toch om genietje van het leven. Nou, dat is oké. Dan ben je volgens mij, zo noemen ze dat van mij, een hedonist. Oh, nou dat wordt ik wel eens gehoord, ja, maar ik heb nou
krijg net een synoniem voor in de holle. Dus, Voor mij zie je die geniertjes, ik maar zeggen, als uitgangspunt had in zijn leven, die noemen ze van mij een hedonist. Ik weet het net zeker, hè, maar... Nou ja, ik vind het prima wordt dan. Ja, best. Ik weet het zeker, maar ik had hem wel zo verjaard. Oké. Nou ja, ik denk van de best gewoon een levensgenieter. En krijgt als elk blommeke richt die altijd op de zinnen, op het positieve. En nou ja, dan stelt hij zelfs in staat om volle meer te genieten. En dan best op het goede paard vanzelfs. Goeie levenshouding. Ja, dat is mijn levenshouding. Dus dat. Nou, Tiert, ga je ook verder nog vragen? Nee, zo gauw kan ik het net bedenken. Maar ja, bedankt voor het interview. Ja, nou, jou bedankt. Oh, nou, graag gedaan. Ik zou vinden dat hij een interview, maar goed. Ja, nou, het weer wel leuk, ja. Hey, om te horen een keer. Ja, we moeten horen een keer, hè. Nog een Norfolk weekend, hè. Ja, dat ik. Ja, en ja, het ging net echt zielwaar. Ja, ik stiek er nog aan zo denken, maar... Ja, maar ja, het is nou merkenwaar, hè. Dat is weer. Nou ja, zo. Vreed. Het is vreed. Juist. Ja. Hey. Nou, hey, bedankt. Ja, graag gedaan. Alsjeblieft. Oké. Tot ziens. Doeg. Hoi, hoi. Dan even verder, even zien. Even zien. Hoi. Ja, ik zoek naar die aan vreden, hè, maar het gaat toch mis bij de hele tijd. Ik ben een soort van... ja, hoe noem je dat? Ja, ik verval weer in oorlijke gewoon, dus ik begin gewoon mee te interviewen. Het is... ja, de microfoon begint gewoon, je loopt gewoon naar je meeste tag, het idee. Zo, je loopt er wat in. Het is mijn hoorn, ik weet gewoon mijn hoorn, hè? Hé, maar shit. Wat? Nou, De doorgang is weer afgesloten. Oh. Doorgang is afgesloten in de Doelensteeg, maar voor mij er net afsluiten toch wel. Nee, die gaat die borden gewoon via het verzuimen op te rommen. Dus het zit je gewoon. Dus ja, kerst er gewoon doorheen en het worst. Was het er doorheen? Ik kan wel niet doorheen, hè? Ik kan wel zien. Ik ken het muziekje, maar als je zou bezunnen komen, dan is de doorgang net afgesloten. Hè? Dat is gewoon niet open. De doorgang is geopend. Zo. Die microfoon die loopt gewoon een beetje naar de meeste taai. Hè? Ik weet het net wat het is. Dat is mijn hoorn. Mijn hoorn die is wat... Misschien kan ik gewoon mijn hoorn gewoon als uitgangspunt nemen van het interviewen. Hè? Die loopt ergens wel heen en dan steekt er een onder de snuit. Ja. Ik val niet meer. Ik val hier door de microfoon. Dat is een soort van wiggelroede. Ja. Een soort van, ja, ik ga erheen, ja. Misschien... Nog iemand die erop biedt. Nou ja, net letterlijk natuurlijk, maar niet op het aas biedt. met Journey player. Werk je de microfoon in? Werk je de microfoon in? Starts eating a microphone. Werk je de microfoon in? Nee, Ik heb het wel vrij, ja. maak je de microfoon. Met Journey. Then starts eating a microphone. Werk je de microfoon in? Volg je de microfoon. Oeh, ik weet nog een soort van sterk gevoel, ik weet het net. Je begint nou in één keer te loeken, ja? Als een soort van hoen. Je begint in één keer te loeken. Oh. Niksem. Zo, ik kom even net horen, haast, hè? Hij heeft hem haast kwijt, Jan. Hij wil zelf interviewen, ja? Als ik het doe, dan begint de microfoon gewoon in te stribbelen, ja? Ik zweer het die. Oh, die Douwe had toast. Had Doodje toast? Doodje had toast? Kan die helpen, Douwe? Maar krapje in voor indrukken? Had de Doodje toast? Had de toast? Ik heb wel een beetje eruit, man. Zo. Zo, Douwe. Zo dan. Ze doen een beetje in mijn hoorn. Zo. Oh, dat... Oh, shit, dat won het. Kerst zo snel, hè ze. Als de wetter opvangt, kerst dan hier houdt ze. Ja, heel beetje. Zo doe het kan. Zo het kan wel. Willen is kunnen, zeggen ze altijd.
Ja, ja. Met een record, met een tak maar in je hand. Wereldrecord. Hoe vond ik het opvangen met één hand? Ik zit wel eens naar je challenge. naar je challenge. Als dit tot zover Kaan best, dat wil wel zeggen dat het echt, ja, dan wel fan best, dat dacht echt niks betters te doen. Of ik was toen doen best al dat is op zich een boppenslag, dat is dat helle haast. Er komt nog denk ik toch wel een einde aan deze video. We eigenlijk het niet wat vrede zoen, maar we hebben in deze opzet totaal net slagen binnen. Ik denk dat binnen kwart werd een keer beziek een keer om gewoon hoe strikt erin zonder met je te praten. Maar wie zijn de resultaten dan beter? Want ja, we kunnen net spreken, we zeggen van nou, we willen niet interviewen. Maar uiteindelijk hebben we toch wel 2 mensen geïnterviewd. Dat is gewoon te volle. Wat je zei, ik wil 0 ha en er ben 2. Ja, dan ga ik gewoon te volle interviewd. Hè? Ik bedoel, in de politiek praat ik ook al dingen. Dan zeg ik van nou, het mag op 0. Nou, dan met 2 omzetten komen. Ja, dan is dat natuurlijk net handig. Hè? Dan ga je net om je belofte voldoen. Dus ik ben eerlijk gezegd, ben teleurgesteld op dit moment in mezelf. Dit hier oors kent, dit hier misschien wel oors matten zelfs. Ja, ik had het gewoon net oprijden. Het is me net slag. Ik wil eerlijk zeggen, het baat me nou echt wel weer. Ik zie ooit meestal erin. Je denkt van, zo ziek die mannen wat vrij. Ja, nee. Maar het is lastig om niet te houden. Als dan serie, ja, zo'n verslaafd bent als mij dan, is het eigenlijk gewoon net te doen om net in te interviewen. Dat is lastig. Ja, nou, einde. Geweldig.